Hallo julle van my YouTube channel. Ek wil al my vriende se name sê. Ek support my vriende en alles. So ek sê net go vriende. My favorite vriend wat altyd daar vir my is. Hallo julle. Ek is Dania, die pizza la visa. Ek hou van my vriende. Ek gaan nou al my vriende se name sê. Karen, Akila, Jodine, Chloe, Riley, Anna Chloe. Ja, ik kan niet nou aan mijn boyfriend zijn, niet aan mijn girlfriend. Ja, we like besties. 6, 7, 6, 7. En ik hou van 6, 7. Say 6, 7. Oké, ik kan niet nou praten, jullie weten wat ik kan niet praten. Ik ga niet veel zien, niet praten. Ik ga nooit met jullie praten en mijn trip ook klaar is. Have fun! Okay, like us the van mijn trip af. Ik kan nog altijd niet veel zien, niet? Waar was ik al? Maar ik was gewoon lekker plek, een safe plek. Zo backwards, kinderen nog zien van jullie. Ja, wat mijn vrienden, wat mijn vrienden. Zo, wat mijn vrienden. Dat is die beste mensen even. Ik zal huilen als ik een van hen verloor. En ook daar een van hen verloor. Mijn BFF was ook klaar weer. Haar naam is Alina. Ze is mijn favorite. Ja, elke keer als ik een set zo'n woord, denk ik van haar. Van ik zie niet meer van haar niet. Alina zei die video, kijk. Ik lief jou, dat is mijn bestie. En ik weet, ik ga niet veel weer zien. Nee, ik zei net. Ik zie veel. Kom enig tijd erop als ik zin zie. Ik mis jou. Oké, ik moet nog wel minder doen. Oké, mijn minder is klaar dan dus. Wat is dat? Wipe off the tears. Wipe the tears. Wipe the tears. Jullie, als jullie van die video hou, like en subscribe. And don't forget to hit that notification and magic on turn up. And don't forget to Jesus Christ. Don't forget to... Soms dat je kan een beetje niet van cake. Van cake is boring, ze kan amper slapen. Ze moet cake toch gaan. Maar cake is boring, ze amper slapen in cake.